Kimpy parties. Welkom bij weer een nieuwe video van Misha Speeldrinkt. Vandaag gaan we solo standard en 1v1 doen. Ik heb er zin in. Yes. Ik moet eerst even mijn stream aanzetten. Oh, dat kan ik niet met mijn kanaal. Dat is even één. Oh, verkeerde knop. Oké, wacht even. Zo, ah ja. Was Jezus, Tesla, ik ben in een... Hey, wil je samen? Oh, dat hoorde ik dus. Het is de stream. Ja, geluid is nog aan. Oh, stream. Was Jezus, kuttelefoon. Blijf nou staan. Nee, ik ga... Serieus, ik heb serieus een minuut niks aan het doen. Ik heb nog steeds niet gescoord in 1v1. En dan kom ik even aanzetten. Hallo, ik maak een goal. De Misha maakt een goal. Ik ga even opwarmen. En we willen dan zo meteen weer samen, of niet? Fuck, heeft even kick-off. Ik ga zelfs even naar mijn eigen... Ik maak zelfs even een schot bij eigen goal. Ik ga heel erg goed mijn best doen, zo meteen. Ja, ik weet niet hoor. Je weet wat niet? Ik weet niet of ik dat wel wil. Ik zuig zo hard, hè. Nou, op zich, ik ben wel weer wat beter. Net bij de potje wat je liefde, 3-3, toen ik nog een comeback had gemaakt. Was het wel eigenlijk, toen ging ik wel heel goed. Ik ben zo fucking pro in dit spel, hè. Je speelt op fucking brons 3 niveau, toch? Volgens mij speel je alweer op zilver. Nee, jawel, zilver 1, div 2. Wow! Op dat niveau speel ik. Maar dit is nog steeds echt fucking easy. No shit. Zelfs plat is nog easy bij 1 tegen 1. Ja, maar voor jou, ik ben slecht in even 1. Ja, oké. Okay. Toch doe ik het wel aardig goed. Maar deze man maakt ook echt alleen maar foutjes. Het is zeg maar wel easy, maar jij bent zeg maar ook easy bij 1 tegen 1. Dus... Maar ik kan geen even tegen 1. Ik ben... Oké, daar ging... Ik meste mijn kick-off. Kick-off-up. Jezus. Maar als je nou even goed wordt in 1 tegen 1, dan kunnen we een keertje in 1 tegen 1 gaan doen. Ja, ik kan ook al wel 1 tegen 1, maar ik ben er nog niet per se pro in ofzo. Nee, zeg maar als je pro bent, dan kunnen we misschien een keer een weetje of zo gaan doen. Dan zijn we nog gewoon even verder hoor. Een accelerator crate weetje. Gewoon super scare. Ik heb zin om een crate opening, het crate battle tegen jou te doen, weet je wel. Ja, maar ik ga er geen kiezen. We kunnen het ook op RL Simulator of zo doen. Fuck dat. Oké, een dribbel. Die aerial setups die gaan op dit moment heel erg slecht voor mij. Nou, dan moet ik maar een aerial setup doen. Nee, maar voor mezelf gaan ze al slecht. Dus... Ja, dus dan moet ik de setup maar doen. Ja, oké. Okay. Ja, ik krijg hem zeg maar niet. De helft van de keer of zo krijg ik maar goed voor een air dribble. En eigenlijk moet die elke keer, alle keren goed zijn. Met... Nee hoor. Eigenlijk wel. Hij moet eigenlijk bijna altijd wel goed zijn. Als je goed komt wil gaan spelen. Volgens mij, oké, hij skipt wel meteen. Daar ben ik wel blij mee. Heeft hij gescoord? Okay.
Wat zegt hij nou? What the fuck? Ustin Gacy. Ik redirect hem bijna mijn eigen goal in. Volgens mij iets aan. Oké, als je in de Reaper gaat zitten, dan krijg je mijn game bijna. Serieus? Ik ging even in de Reaper, maar ik kreeg ineens heel veel lijn van allemaal particles of zo. Oeh, sexy. Die setup ging wel goed. Het is een goede center geweest, maar de center heb je niks aan in de free play. Nee, maar je hebt helemaal niks aan een free play als je überhaupt scoort of zo. Ja. In de free play kan ik altijd heel goed gewoon aerials gaan opwarmen bij setup en zo. Als ik geen free play heb gespeeld, ben ik ook vaak heel slecht. Dat verklaart. Net zoals. Nou, dat is een mooie excuus hoor, maar je bent altijd slecht. Ja, oké, okay, maar. Grapje. Slechter dan normaal. Kom maar. Als ik altijd slecht ben, ben jij altijd heel slecht. Pas op je woorden, jongetje. Ik weet dat jij beter dan ik aan het worden bent. A.k.a. band. Nou, dat zou ik nog niet gelijk gaan zeggen. Kom moet je maar eens moet je maar eens nee, maar 1 tegen 1 bepaalt niet hoe goed je bent. Op zich, ik heb heel lang geen 1 tegen 1 meer gedaan, omdat ik gewoon niet meer durf te spelen, omdat ik bang ben dat ik mijn plat in div 1 kwijtraak. Wat heb je aan plat als je reward level geen eens plat is, dus? I don't know. Alleen ik moet een keer echt helemaal goed opgehard. Maar waarom is het seizoen? Wanneer is het seizoen nou voorbij? Jong, echt dit is... Kut. Kutspel. Heb je verloren? Ja, hij beukt mij constant. Heb je verloren? Ja, want hij beukt... Nee, ik heb geforfeit. Want hij beukt mij constant. Je moet geen 1 tegen 1 gaan spelen. Je reageert er te hard voor. Ik zit erin, hè. Ja. Nee, joh. Ik kreeg gelijk spatje. Zullen we geen 3 tegen 3 doen, alsjeblieft? Ja, en hier maak ik sikke freestyles, hè? In freeplay. Het is geen 3 tegen 3, hè? Of sick in ieder geval. Oh, nice. Dank je. Ik dacht even 3 tegen 3. Maar nee. Oh, we moeten tegen een team. TSG. De sucking geckos. Ja, weet ik. Maar ik heb geen naam of zo. Dus. Nee, ik ook niet. Hey, je kwam net met een hele goede naam. De sucking geckos. Ja, dat is toch hun naam? TSG. De Sucking Gaggos. Of de Gaming Pineapple. TGP, de Gaming Pineapples. Op zich. De Gaming Nerds. Ik moet echt mijn webcam uitzetten. Het is zo fucking donker hier. Ik ga naar het potje, ga even een gordijn open doen of zo. Je lagt. Nee, dat doe ik niet. Ik heb 180, 70 FPS. Auw, ik ben gedemoed. Ik ben aan het laggen. Werk ik. Ook in-game. Oeh, had ik hem bijna. Die raak ik niet aan. Oh! Ik ben weer weggebeukt, hè. Het is weer die fucking gizmo. Die gizmo zit... Wow. Oh shit, dat is close. Die gizmo zit me steeds weg te beuken, te demo. En... Nice. Dan ga ik nu maar gewoon weer goed aan. Dat is eerst wel goed, denk ik. Oh. Zitten? Nee, dat kan niet.
Waar de fuck ben ik mee bezig? Ik ben even aan het verneuken. Oh. Go, gewoon go, afwachten. Go. Niet aanzitten, niet aanzitten. Ik zat ook nergens aan. Oh, ik dacht. Ja, ik had niet verwacht dat ze snel terug zouden komen. Sorry. Ik was meer bezig met je zorg dat jij hem zeg maar niet voor me weg zal tikken. Ik zei alleen paas hem. Dan als ik zeg paas hem, dan moet je hem niet. Dan zeg ik niet dat ik hem weg ga tikken. Kijk, dit is zeg maar wat ik met de Venom al gisteren een beetje deed. Dat hey, wist je dat als je voor de, zeg maar met je auto voor de Reaper gaat, dat de Reaper dan over je auto heen gaat, alsof het een soort van plaatje in je beeld is? Waar je ook bent, die Reaper zit voorop. Dat is heel vervelend. Bekijk maar, doe maar eens. Oké, okay. Ik wou niet twee keer jumpen. Toch deken, want ik wou opzij jumpen straks. Komt ie. Incoming. Die heb je. Nice. Als ik hem nog raakte ook. Oh. Fuck. Ik heb ze beide vieshard weggebeukt. Oh. Het is gewoon de Venom. De Venom laat je soms gewoon missen. Ik heb speciaal voor jou bewaard. Niemand speelt met de Venom, dus. Of in ieder geval niet met een Crimson. Of een Burnt Sienna, wat is het? Crimson. Ah, ik wou hem naar jou passen. Ik ga voor zet. Oké, okay, laat maar. Ik ga hem niet voorgeven. Oh, ik dacht dat jij op goal stond. Dan moet je niet denken. Je moet het zeggen. Waar was je? Oh, ik dacht dat je naar het goal toe reed of zo. Ja, ik had sowieso geen boost meer, dus ik had hem nooit kunnen hebben. Kijk uit, hij is goed in flix. Nice. Dat schot is zo sterk, hè? Voor mijn gevoel. Echt, ja. Ga. Jezus. Oh. Dat doet zeer. Nee joh. Ik had zeggen, hij is goed in flicks hoor. Kijk, ik ga gelijk nu iets beter op dit moment. Hè. Maar ik verneuk ook niet elke bal. Ik pak niet elke bal van je af. Sterker nog, geen één. En ik mis ook niet echt schoten meer. Dus, zie je, dan gaat het meteen een stuk beter. Ik word weggebeurd. Oké, nice. Kan je voorgeven? Ik probeer wat te doen. Oh, kan ook. Ja, je hebt hem wel, maar... Kan ook. Ik had hem kan bijna, ik had hem nog bijna geraakt. Jij hebt liever de goal gehad, hè? Ja, nee, ja. Gewoon puur om onze passing plays te oefenen, weet je wel? Oh. Dat is shit. Oh ja, het is niet puur om te goal stealen. Ik dikt hem niet voor je weg, gelukkig. Alleen, zeg maar, ik heb nog niet echt volledig vertrouwen op je. Altijd. Deze hebben we gewoon easy.
Joh, het gaat gelijk weer iets beter. First. Zo fucking beast, ik ben in freestylen. Dat is wel echt beastig, hè? Wat een gold 3? Serieus? Een gold 3 wordt gecarried bij een zilver 3. Zie je? Het is bij je gewoon shit ranks. Heel veel gold 3 zijn gewoon gecarried naar gold 3. Dus. Door een zilver 3. Ja, maar weet je. Soms, daarom had ik 2 tegen 2 solo altijd. Nou, op zich, ik win dan wel vaker dan met jou. Hier alweer, iemand die gewoon constant de bal mist. Oké. Okay. Ging best slecht, hè. Kom, Royam. Retarded van hun jongen. Oh my god. Heb je? Bijna. Ik heb een boost nodig. Nice. Kijk, dat is nog eens teamwork. Oh. Oké, ik zend er. Ja, ik vind het bij jou nog moeilijk om te. Want jij hebt nog wel eens. Jij raakt best wel vaak nog een extra touch, weet je wel. Dus ik vind het moeilijk om in te schatten waar die heen gaat. Dus als je gewoon één keer raakt, vind ik dat prima. Ik wil een keer in de Reaper zitten. Is het dus? Ja, Discord was weer weg. Ik hoor je weer. Je hoorde mijn diepe zucht. Jo. Trouwens, gisteren had ik na 5 seconden al een forfeit. Ik had een kick-off goal gemaakt en een tegenstanders forfeit. Het was dubbels. Ik dacht, jij gaat nog best wel eens door langs het goal. Oeh. Bijna. Oké, er was helemaal geen hele mooie kop, maar. Maar dat van mij. Hier. Woep. Kijk, het was gewoon echt dat stiftje wat hem. Je saved hem weer bijna, hè? No, even please. No, even please. Wat? Is het Nederlands of wat? I don't know. Why you asking me? Oh ja, oké, ik dacht dat hij hem ging hitten. Dom! Ik heb geen boost trouwens. Ik heb nog steeds geen boost. Ik heb boost. Nee. Jammer. Ik vind bij de DeLorean heel, heel moeilijk te horen wanneer hij dichtbij is. Want hij heeft altijd hetzelfde geluid. Probeer hem te centeren of te scoren. Perfect center. Ah, het was niet helemaal perfect, maar. Nee, maar hij mist hem gewoon. Dus. Ja, klopt. Ik had verwacht dat hij hem wel zou raken. Ja, ik ook, maar. Toch, daardoor wordt het te perfect. Het was een goede center, maar. Het was toch een goede center? Alleen hij miste hem. Ja, oké. Okay, doordat hij miste. Het was wel makkelijk om in te scoren, maar hij was ook ja, makkelijk dus voor dus de Mions om te raken. Klopt, maar hij raakte hem niet, dus het was een goede center. Ja, klopt. Oeh, maar had hij bijna nog bij de gemist. Ik heb geen boost. Hoe kom jij aan Sparkles? Sparkles? Dit is gewoon een gratis commentary, man.
Oh, serieus, ik dacht dat het die import was. Ah, nee, zeker, het is zo. Helius of zo. Dacht ik ook altijd. Ja. Serieus? Ik was boost aan het halen. Maar dat maakt niet uit. We staan 4-1 voor, dus. Ja, maar alsnog. De vaak pinch. Als je dat soort dingen zegt. Zie, ik was boost aan het halen. Ik weet nooit wat een pinch betekent. Maar... dat is dat, dat die heel ver heen... Ja, ik kan het je wel een keer uitleggen, maar... okay. Dus zeg maar, als er twee mensen... als twee mensen of met een muur, zeg maar, in contact komen en... Ik weet wat je bedoelt. Ja, en dan schiet die bal heel hard weg. Dat is een pinch. Als die bal heel hard weg schiet. Komt-ie. Oeh. Ja, het was een beetje iets... Ik had niet verwacht hem nog een keer zo raken, zeg maar. Van zo ver naar buiten, dus. Oh, oké, okay, rip. Oh. Nice. Even boost nodig. Nice. Naar jou. Oh, oké. Okay. Nee. Hier, jij hebt een beetje. Ik heb hem gebeukt. Oh. Ik vind het jammer dat die car. Dat die, deze auto is wel lang en shit, maar ik vind hem niet echt per se heel lang. Ja, ik vind. Ik kan nou. Teamer. Nee, laat maar. Ik dacht dat jij daar. Ik dacht dat jij nog links was van me was, dus. Vandaar dat ik hem daarheen flopte. Wat betekent flop dan? I don't know. Staat niet in het Rocket League woordenboek. Zie mijn freestyle moves. Ik heb een player's choice. Ja, ik ben goal 3, jongen. Dude, ik heb een player's choice. Player's choice, great. You're not ready for competitive, mate. Iedereen is ready for competitive, toch? Iedereen is klaar voor competitive. Hoe speelt hij grap op gold niveau? Terwijl hij ranked is en een pro. Like. Misschien is hij vorig seizoen heel hoog gecarried. En dan word je unranked ook hoog gespeeld. Ja, klopt. Ik heb. Ja, ik was nog niet ingeladen, dus. Hij begon op 1, dus. Pak even boost hier. Oh nee, het is Nieuwe Tokyo. Je weet wat dat betekent. Nee, jeukepidemie. Nee, niet. Jezus, je wil ook gewoon verliezen, hè? De echte trouwe fans van jou, die weten natuurlijk Nieuwe Tokyo voor jou betekent. Nobody fucking knows. Je hebt geen kijkers, maar... ah, godver. Ja, kan er niet op tijd zijn. Ah. Dat soort ballen vind ik nog zo lastig soms. Oh. Ik dacht dat ik hem beukte. Ik beukte jou. Ja, je beukte mij weg. Ik dacht dat ik hem beukte. Het was de bedoeling dat ik... het was mijn bedoeling dat ik hem beukte. Ik doe hem naar de muur. Niet heel, ja, net geen boost meer, jammer. Dan tik jij hem erin, hoop ik. Nice. Dat is een heel mooi schot. Kijk dan. Van mij zeker. Nee, van mij. Wow. Wow. Poek. Je had hem op je Insta gezet als je... kutste map ooit, Tigo. Net yep. Zoals... sowieso. Hey Tigo, heb je heel toevallig tijd voor een private match? Straks, Tigo? Nee, niet gaan praten als... niet doen.
Zitten ben je over de muur te rijden. We staan hier met vrij weer voor. Ga. School, puntje, puntje. Rip. Ik heb hem nog gehit trouwens. Ik heb. Heb je de rebound ook? Of oh, die is niet nodig. Ze skippen ook gewoon niet, hè? Dat is vervelend. Nou ja, het is een goal van ons. Dat is niet heel lelijk. Ik had gedubbeld, jongen, want ik dacht dat hij hoger zou bouncen. Bijna. Kan je centeren? Ik heb geen boost, maar ik probeer er wat van te maken. Oh, sorry. Ik wou wegboost, maar ik heb gewoon geen boost. Okay, weg boosten zonder boost, logica. Nee, ik wou het, maar ik kon het natuurlijk niet omdat ik geen boost had. Nee. Verkeerde kant. Soms is die backflip heel vervelend, soms backflip je hem namelijk omhoog. Nice. Oh, hij kon geen reet doen uit zo'n kut precies. Ja, echt. Ontuigd Orion, ooit vorige versie was deze. Ooit vorige versie van deze map gespeeld? Ja. Tokyo ja. Underpass. Ik vind die niet fijn. Ik vond het heel chill. Ik kon daar heel erg lekker op dribbelen en zo, dus. Ik niet, maar je hebt ook nog die Rocket Labs versie ervan. Maar die vind ik ook niet helemaal niet fijn. Ik vind die muren en zo shit niet fijn. Ik vind het juist heel erg leuk altijd. Ik won er altijd op. Kom. Ja, ik heb die tijd niet meegemaakt dat nog de map was. Serieus? Nee. Ben je zo nieuw? Ik speelde dit gewoon een jaar geleden. Heel veel, toen was het er wel nog natuurlijk. Ik heb het echt nog maar een half jaar of shit. Iets in die... Of shit. Dat redirectje was best... Redelijk. Toen ik nog geraakt heb. Mooi maar kut. Net zoals Starbase. Ja, Starbase heb ik wel meegemaakt dat die... Werd geadd? Nee, dat die... Ja, ook wel dat... Ja, dat die werd geadd wel. Ik was tegen de tijd dat Dropshot werd gereleased, werd ik. Oh. Ik ben van Season 2 en ben nu plat. Redelijk. Dat is wel mooi op zich. Ik ben, wij zijn bijna gold, toch? Ik ben gold 3. Ja, wij zijn bijna gold, ik ben bijna gold. En jij bent bijna plat. Of bijna, je bent in ieder geval gold 3. Ik ben plat op 1 tegen 1. Maar nu heb ik 2 voor 2. Sorry, maar als ik ga, als ik waarschijnlijk ga demote weer naar gold, ga ik heel erg hard reetje. Ja, maar we gaan niet demote, want we zijn aan het winnen. In 1 tegen 1, zeg maar. Oh. Altijd, ik verlies bijna nooit in 1 tegen 1, en als ik verlies, dan reetje ik. Ik werd weggebeukt. En jij jumpte naar de zijkant. Jij. Ga. Oké. Okay. Blijf even achter. Oh, de centrum. Ietsjes te hard. Die heb jij, denk ik. Oh, ik heb gedemmeld. Ja, dat kan ook, hè. Die heb jij? Ja, ik heb geen boost meer. Ik heb het net allemaal geweest. Oké, ja, rip. Dit is echt een hele erge rip. Ik heb een boost. Weg. Two. Yes! Oh, ja. Ik wil nog zeggen, jullie schoten zijn echt zacht. Ja, klopt. Div 3 nog steeds, jongens. Chick magnet. Ik heb gewoon een chick magnet. Ik krijg al een chick. Chicks.
Ja, ik kan wel hard schieten als ik wil, maar ik probeer vooral goed richting de goal te raken. Niet per se hard en goed richting de goal, want dan verneuk ik het. En dan schiet ik hard richting ons eigen goal. Royam, jij weet dat nog, dat ik altijd hard een bal wou raken. En dan schoot ik altijd hard in ons eigen goal. En als ik het... Ik schiet altijd zacht in het andere goal. Of als je een aerial probeert te maken en de bal is te hoog en je schiet hem zo naar achter. Ja. Dat vind ik nog steeds wel knap, dat ik dat Dat lukt bijna niemand gewoon. We spelen nu tegen het TSG-team. Wat betekent dat? TSG. Wat had zij ook alweer? Dus de sucking gourchettes. De sucking geckos. Oh ja, geckos. De sucking geckos. Ik moet vooral cross spelen. Ik speel ook cross. Maar niet nu, maar normaal speel ik cross. Wat is dat? Cross platform? Als het goed spijtig. Is wel. Ik heb ook aan. Ja, dus het is gewoon toevallig dat we nu tegen twee PC-spelers. Die was lekker! Ja, jij bent fucking goed in 1v1, dus. Ja, en de Phantom kan je heel goed mee dribbelen. Nee, maar dat chip. Wat stief je, joh. Misschien kan je eerste puntjes krijgen. Gaat hij eerste puntjes krijgen? Nee, ik krijg het niet. Ik hoef geen eerste puntjes, zolang de kick-off maar win. Ik geloof. Scoren maakt niet uit. Ik heb. Ja. Jij had hem alsnog. Ik wou naar de zijkant sturen, maar jij wou zeg maar naar mijn kant sturen en ik naar jouw kant. Dat soort shit, weet je wel? Dat deed ik dan. Got him. Kan je hem hoog tikken? Dat is niet echt omhoog of zo. Oh. Nee, sorry, ik had geen boost meer, zeg maar. Dan kan je hem nog wel omhoog tikken. Nou, wel lastig. Oké, nice. Ja. Yeah. Hey, leer airdribble pineapple, dan kan je zoveel. Ik kan ook wel airdribbelen. Nou, niet perfect, maar ik kan wel airdribbelen. Ik heb jou nog nooit een airdribble zien doen. Jawel, weet je nog toen die keer met die Takumi in die nieuwe map? Weet je nog? Toen ging ik helemaal gillen. Dat weet je nog wel. Ja, misschien heb ik jou één keer een airdribble zien doen, maar... You got Gaidens, je hebt... Niet echt dat je... Volgens mij... Eén keer hem doen betekent niet dat je hem gelijk... Is het vraagteken of een punt? Ja, ik kan het wel ongeveer, maar... Niet, ik ben niet pro erin ofzo. Maar als ik ga tryharden, dan kan ik best wel een airdribble. Alleen niemand laat me een airdribble doen. Nee, omdat je gewoon niet te vertrouwen bent, omdat je gewoon 1 op de 10 airdribbles gaat raken. Dat is wel erg weinig hoor. Wel iets meer. Ja. Maar ik heb jou nog nooit echt eentje zien doen. Ja, misschien één keer. Laten we zeggen 1 op de 5. Ik wil best wel airdribble proberen, maar... Nou, probeer maar niet. Ik doe zo in freeplay wel. Moet je in freeplays gaan leren. Gewoon als je tijd hebt. Plop, plop, plop. Kabouter plop. Dit zijn toch Septarishes die ik aan heb? Ik heb certified Septarishes. Ja, hij zit te crypten, jongen. Lukkertje. Nice. Easy. Die mensen zijn best wel heel erg slecht, moet ik zeggen. Easy. Dan zie je dit dan ook gewoon. Nee. Let's go. Hoe ze beide tegelijkertijd aan gaan springen. Ja, gewoon beide tegelijkertijd missen. Boost gemist. Rip. Oké. Okay. Hij zegt oké in het Nederlands. Of in het Duits, dat kan ook. Oké. Okay. Deutsch. Nee, ik heb echt een scheid Duits accent.
Maar ik heb ook geen, geen nazi-accent, zeg maar. Nazi-accent. Ja, sorry hoor, maar... Is het echt dat ik... Sommige mensen... Is het echt dat ik niet weet wat dat is? Hoe gelukkig had ik hem nog? Nou, bij sommige mensen klinkt net alsof ze Hitler na willen doen. Nou, dat is niet lief. Ik kan ook niet, je moet niet klinkt wachten. Klinkt het Duits. Zoals kijk, starten, plus je moet kunnen... Dat het Duits bijvoorbeeld gewoon veel te hard Sorry, is. Ik was de chat aan het lezen. Oh, verdomme. Niet meer de chat lezen, want ik wil eigenlijk wel winnen. Ja, ik vind niet, ik bedoel, aha, ik vind het niet erg als de community me uitschuldt, of zo, I don't know. Ik ga maar, ga maar. Ik weet niet waarom ik hier helemaal voor de boost ga, is heel dom, I know. Hoe laat mij, laat mij. Nice! Ik kan het best wel. Dit is geen airdribble, maar... Nee, maar toch. Ja, ik had geen boost meer, dus... Maar dit is ook niet echt een airdribble, maar het was wel een deel van de airdribble. Het is een aerialtje. Het is geen deel van... Het is een aerial. Zonder dit heb je geen airdribble, hè? Het is een air... deel vanaf de muur. Voor jou? Oh, ik kon mijn auto niet zien, dus ik wist niet dat ik achterstevoren stond. Hij had hem. Oké, ik ga even een maken. Oeh. Ik heb het door. Ja, ik deed een spin naar de verkeerde kant. We hebben ook gewoon nog 1 seconde, hè? Als die bal recht omhoog vliegt straks, dan kunnen we nog iets doen. Poep. Kijk, ik wou hem gaan goal stealen. Ik wou hem goal stealen, maar... Dat had je niet gekund. Mijn bal is zo... Oh, forfeit. Oké. Okay. Wat ben ik nu? Div 4? Zeg please dat ik div 4 ben. Oké, okay, mooi. Ik ben Div 2, maar waarom lief die? Waarom niet? Je mocht lief zonder geband worden, dus. Oké, zoek. Als ik vind, dan ben ik alweer gold 3 Div 3, joh. Dat gaat best wel lekker. Maar ik moet nog een beetje oefenen aan mijn setup. Aerials kan ik wel, dat is not the problem. Ja, oké, okay, ja, ik moet inderdaad nog een beetje werken. Nee, maar dat kan je beter nu niet gaan doen, want om een airdribble te leren heb je denk ik ook wel een uurtje of 2 nodig, dus ga dat nu maar niet doen. Moet ik een uurtje of 2 alleen maar airdribbles gaan doen? Ja, dag. Nee, dat moet je niet doen. Dus je kan beter nu gewoon gaan zoeken. Ik zit al 90 seconden te wachten. Waarop? Ja. Ik ben geliefd, zeg maar, door 90 seconden. Oké, okay, nice. Zoek. Wacht, volgens mij kan je geen muntjes meer krijgen, maar nog wel kopen. Dingen kopen. Ah, ik wou net een airdribble gaan doen, jongens. Ik wou net een airdribble starten en toen gingen we joinen. Sorry! I'm sorry. So sorry for what I've done. America. Hé, dat zijn redelijke schoten volgens mij. Let's go! Mijn eerste fake ook, die was zo mooi, kijk. Je backflips, zeg maar. Maakt niet uit, Ik weet dat dat per ongeluk ging. Nee. Ik meen het, dat deed ik expres. Want ik wist dat hij omhoog... iedereen gaat omhoog. Oké, dat moet ik niet gaan doen. Nice juke. Niet heel veel. Oh, bijna.
thanks. Oké, Rip. Ik ging iets te hard. Ik dacht dat jij hem op. Nee, ik ging iets te hard. Oh. Heel voorzichtig. Oh, jij hebt de plas. Ik wil zeggen, die laat ik voor jou voordat ik het weer verneuk. Zo komen we wel makkelijk naar gold zo hoor, als we zo doorgaan. Oh, hij ging ook niet. Ah, jammer. What a save! Zonder boost. Als ze nu nog niet voorfitten, weet ik het ook niet meer. In 1 minuut 3 goals. Nou, ga jij. Jij. Nee, maar je moet echt niet gaan voorfitten. Dat heeft helemaal geen zin. Ja, tenzij als je naar... Reetje. Op 2 minuten... iets van 7 uur 8 staat. Dus ik kan nog best prima een comeback maken. Ik heb geen boost. Dat was toch wel een redelijke airdrop als ik nog boost had. No. Ik keek er niet echt naar. Val dood. Ja, hallo. We hebben een heel airdribbles zijn niet heel bijzonder. We hebben een heel dilemma over airdribbles. Volgens let me hier niet op. Nee, joh. Dat ding echt niet expres. Ik ben ongeluk. Zo'n lekker stiftje. Ik had ook nog gedacht, je had hem ook nog weer bijna weggepikt daar, hè? Ik had ergens in mijn achterhoofd had ik van nou als ik hem steal. En ergens had ik ook echt zo van... Maar ik wist dat je hem wou gaan stealen. En altijd als je een goal gaat veel ja, dat save ik. Dat is gewoon zo. Goal stealen, dan moet je... Dat is niet zo slim. Ja, tenzij als de bal gewoon van ver af de long shot, dan kan je makkelijk stealen, hoor. Achter is gescoord door hem. Wat? Ja, ik miste hem. Omdat ik zo fucking hard aan het lachen was. Ik zat ook niet helemaal erbij. Zie je wel te spelen, maar je bent niet meer je gedachten erbij. Nee. Ik bedoel, je rijdt nog wel rond of zo, maar je kan geen concentratie. Nee, maar je speelt dan gewoon als een automatisme. Speel je wel gewoon normaal. Je weet niet wat er aan de hand is, wat er aan moet gebeuren. Je moet gewoon de bal raken en een beetje verdedigen. Vooral de bal raken. Zo'n schoon te doen. Nou. It didn't work out very well. Voor jou? Nee, niet. Die heb je. Heel maybe. Niet. Hey. Ik had hem best wel anders gehad hoor, maar ik ga je eigenlijk nooit vanuit daar stilleggen, want dat is heel gevaarlijk als je hem stillegt. Dus als je hem stillegt, kan iemand anders aankomen met een dikke kop. En dan, ja. Weet je, dan scoort hij hem vandaar. Dus ik ga altijd langs het goal. Ik heb nog steeds geen boost, terwijl ik gewoon alle tijd heb om een boost te krijgen. Oké, ik heb hem. De boost, zeg maar. Is dit PC of PlayStation? Dit is PC. PC. Kijk, kan je bewijzen? PC. De fucking dribbel. Nu ga ik weer forfeit. Yay! Ben ik nu eindelijk gold geworden? Na al die jaren. Is dit het moment? Hey! Ben je voor het eerst in je leven gold? Heb je eerste win? Yay! Ik heb één van de 12 wins. Ik ben gold 1. Dit is een mooi moment. Laten we een screenshot. Oké, laten we geen screenshot gaan maken. Dan eindig ik de stream. Hey. Nee. Nou jongens, dit was het weer tot de volgende. Road to gold. Wij moeten samen een Road to Grand Champ series doen. Die gaat echt oneindig duren. Mensen vinden dat ik hele rare controls heb. Maar jij hebt ook hele rare controls, toch? Royan? Ja, ik heb ze gewoon zelf aangezet. Ja, ik ook. Wacht, laat me even iets. Deze volgens mensen mij. Mensen vinden het raar ook met de Venom speel, maar de Venom is gewoon geweldig. Hé, hey, wat vinden de kijkers van dat ik altijd met de Venom speel? Is het apart?
Of is het, okay, no, is het heel erg mooi? Oh, verkeerde. Hup. Zo. Peter is echt mijn omroeper of zo. Kijk, je moet de chat echt even zien. Weet je wat hij in de chat zegt? Hey jongens, bedankt voor het supporten van dit kanaal. Hopelijk genieten jullie van de stream. Dat zegt Peter. Ready? Ik wil niet op gold spelen, Royam. Ik ben bang dat we nu gewoon gaan verliezen en dat ik weer uit gold ga. Het is zo mooi. Lekt. Ik hoorde net ineens iets wat je waarschijnlijk een minuut lang hebt zitten zeggen in 2 seconden. No, 7 minuten. En ik ben... Of zo. Hey, ik heb 10 of 15 seconden zitten praten achter elkaar. Maar het komt omdat ik aan het streamen ben. Nu gaat de expres niks zeggen om mij te teasen. Nee, ik ben gewoon geconcentreerd. Focus! Focus. Ik heb je geholpen. Get bald, mies. Ja. Mies nee, voor jou. Voor jou is het mies nee. Als ze slim zijn, dan forfitten ze. Was er ook zo'n stream, want toen ik een keer bij hem was, toen keken die ook zo slecht. Nou, voor het grap had. Wat? Noem jezelf Mies Nee op YouTube. Mies Nee. Nee, er is al iemand die ik via, die was ook Rocket League aan het spelen op een stream of zo. Weet je hoe die heet, hè? Zij heet Julia. Ja, weet ik. Nee, was dat bij, is echt heel slecht. Ik moet weg. Nee, maar, was zie ik zo jullie van, in een andere stream of Discord. Oké, okay, yo. Maar dat was echt jullie nee. What the fuck? Je hebt nog steeds op stream. Dinsdag ga ik gewoon de Switch reviewen, hè? Zo is dat er mensen echt gewoon 100 mensen met de Switch live gaan. Gewoon puur om Rocket League op de Switch. Kom dan Rocket League op de Switch? Ja, 14 november. Dus tegelijk met de... Tegelijk met de... Hoe heet dat? Met de Batmobile update. Ja, Batmobile Co-explosion. Ik ben er niet gehyped over. Wel, ik wel de Batmobile heb, maar... Ik gebruik hem niet. Wat de fuck gebeurde daar? I know. Dank je. Volgens mij gebruik jij andere controls, right? Ja, ik heb ze gecustomized. Dus ik heb boost, heb ik op vierkantje staan en pause light op nulletje. En in de standaard controls is dat andersom. Jij zit rustig te chat scoren. Ik zit rustig te scoren. Dat is hoe we het voortaan gaan doen, ja? Ik lees de chat, jij gaat scoren. Vind je dat een goed idee? Zo worden we vast wel Grand Champ als ik de chat ga lezen en jij gaat scoren. De chat gaat lezen. Hey, weet je nog Heroes? Heb ik dat ooit met jou gespeeld? Volgens mij niet. Heroes and Generals. Ken je dat spel? Oh, dat is een geweldige game. Ik heb nooit met jou gespeeld, maar het is wel leuk. Wat? Het is wel een leuke game. Oh! No way! Ik had hem anders niet gehad, hè, dus... Holy fuck. Dus nee. Dan gaan we zo even in de replay terugkijken. Oh my god. Nou en. De save is alles worth it. Er komen gewoon 2 saves van jou en saves of the video. Ja, maar echt serieus. Jij beukte mij, vervolgens hit ik de bal, vervolgens val ik naar beneden en dan... Fuck. Val ik naar beneden en dan flip ik nog even om de bal te saven. Flipping awesome. Snap je? Oké, dat is een schot op goal en dat is een misschot.
En dat is nog een schot op goal. Dat is ook een misschot. Een misschot. Oké, rip. What the pinch? En dan mist hij hem. Voor jou. Heb je? Oké. Okay. Kan je naar mij pasen? Oeh, dat is zo kut altijd, hè. Tegen het dak komt. Kan in je voordeel werken, maar ook in je nadeel. En grotendeels in je nadeel. Klopt. Daar ben ik mee eens. Eigenlijk altijd in je nadeel. Nou, ik het laatste. Ja, als iemand anders een aerial wil doen. Als je gewoon ik heb de merk, Tigo, ik heb jouw preset nog van de merk. Ik heb ze zo mooi weg. Serieus. Ja, ik stond er een beetje raar voor. Jou. Ik stond er een beetje raar voor. Rip, ik heb geen boost. Rest in pepperonis. Oh. Ja, ik had geen boost. Oh, jongen. Gebruik de echte merk. De echte merk ga ik zo gebruiken. Ik ga zo de echte merk gebruiken. Ik dacht misschien een predicted iets, dus ik ging gewoon random flippen. Weet je, dat zou echt te ziek zijn. Maar... ik bewaar eigenlijk allemaal presets van anderen. Ik heb Romans auto ook nog. Sylvie niet, maar Sylvie heeft nog nooit echt een eigen preset gehad. Oké, ik dacht dat die dichterbij of verder weg of in ieder geval. Doet er niet toe. Doetinchem. Ik ga gewoon met power slide ingedrukt, ga ik gewoon spelen. Ik heb nog steeds geen boost trouwens. No boost, bitch. Ik ga zo met de echte merk spelen. Zullen we zo samen met de echte merk spelen? Een echte merk uit. Ik ga skippen. Oh ja, sorry. Ik wil eigenlijk wel winnen in de comp eigenlijk. Ja, dan denk ik niet dat we comp gaan doen, want ik kan niet met de merk spelen. Ja, ik kan het wel, maar ik ben beter met de Dominus dan met de merk. Ik kan ook met de Grok. Je moet gewoon de merk een keer hebben gebruikt. Anders heb je gewoon geen leven. Ik kan ook met de Grok spelen. Heb je die? Wacht, er is nog maar één auto waarmee ik nog nooit een win heb gehad. En dat is een DLC-auto. Welke? Dat is de Ripper of zo. De Ripper. Rip. Kom op, you can do it. Follow him. Oké, kom op. Paas. Let's go! Hij ging helemaal perfect die setup. Dus ik dacht van, ik doe dat tikkie. Hop! Oh, mijn vriend staat erbij. Peter, wat heb je gedaan? Oh, zijn de mensen aan het kijken? Ja, Tigo en Peter. Okay. En? Let's go! Oké, ik heb een replay gemaakt. Ik ook. Oh my god. En ik heb een biker cap. En div 2! Laatste goal. Geweldig heet deze replay. Rebound and save XXD. Oeh, nu gaan we even met de echte lekker goal neef. Thanks. Garage. Manage inventory. Oké. We kunnen ook. Eigenlijk, nu gaan we heel erg. Tigo auto! We kunnen misschien. Tigo, hier is hij. Jouw merk, weet je hem nog? De merk. De echte merkauto. Ik kan... oh nee, dit is verkeerd. Hier kan ik mee gaan spelen. Zie dit dan. Dit is Tigo's auto, die heeft hij gemaakt. Ik kan hier mee spelen, is dat ook goed? Vraag me niet waarom hij die vlag heeft en het kroontje, maar... I don't know. I like it. Lijkt op een randomized preset. Ja, maar het is echt Tigo's auto. Ik wil deze save wil ik trouwens nog wel echt even zien, hè? Oké, wat was dat? Het was bij ons goal, oké. Mietje? Ja? Oh, oké, okay, let's go. Hier gebeurt het allemaal. Mietje?
Ja? Kom jij aan? Ponk! In die podcast. Oh. Oké, laten we even naar het volgende call gaan. Oké, ik wil de save weer zien. Maar even serieus. Oké, ik zie... die save die is ook wel ziek hoor. Zeker. Damn. Zeker. Ik zeg, we gaan dropshot doen. Nee, nee, we gaan hoops doen met de merk. Ik ga met de merk hoops doen. Mag ik met de... Vind ik ook leuk. Tuurlijk. Ik kan echt niet. Okay. Gewoon merk, man. Zo zou ik met de merk... Oh, je boost. Tigo gebruikt de geldboost. Wow, hij lijkt hem echt helemaal kapot. Hij heeft de geldboost, hè, Tigo. Wat? De geldboost, weet je wel? Je lijkt. Jij ook. Jij ook. Jij ook. Neef. Ah, nee, ja, neef. Let's go with him. Wij zijn echt zo belachelijk op het moment. Ik heb hem trouwens, ik sta recht voor. En jij staat er schuin naast. Het is gewoon de merk, jongens. Ik moet wel echt even wennen aan deze merk. Hij is veel zwaarder. Hij voelde ook echt veel zwaarder. Ah, ik wou hem terugpassen. Ik voel nu echt... Oké, okay, let's go. Okay. You can do it. Ik kan geen boost meer. Geen geld meer. Miskeer. Ik hoor je weer. Heel eventjes hoor ik je. Ik zeg ook echt heel lang niks, maar... Nee, maar alsnog. Ik hoor je ook heel erg gelijk. Ik vind de geldboost echt kut, maar... Is hij ook. Kijk eens naar mijn boost. Ik heb van die schroefjes en zo. Serieus? Fuck. Ik vind de merk echt niet fijn. Ik vind het ding ook niet heel fijn. Tigo, start... Dit ding is wel beter dan de merk. Tigo, start je PlayStation op. Ik wil tegen jou spelen. Doe het, Tigo. Start je PlayStation op. Start Rocket League op. Ik kan je ook geen aerials meer maken. Oh, laten we even gaan googlen. Waar staat Pornhub? Grapje. Fuck it, gewoon maar. Tigo, probeer normaal taal te hanteren. Yo, dat is gewoon toegestaan, Peter. Als je niet zomaar dingen doet of zo, weet je. Als het echt iets is, dan snap ik het wel, maar... Dit is gewoon... Peter is gewoon mijn bot. Bot Peter. Peter is mijn part. Oh, je bent echt al heel lang geliefd. Ja. Oh. Hey, wil je nog een normaal potje doen? Ja, gaan we ook doen. Of, maar dan moet je wel, nee, even je, moet je wel weer even je Venom aanzetten. Ja, doe ik ook. Mijn Venom, hè. En we zijn trouwens al aan het zoeken, dus ik zou wel je Venom aan... een beetje schouw. Oké, volgens mij staat er nu aan. Jo. Venom. De Venom is fenomenaal. Fenomenaal. De cringe, die is real. Real. Real? Manfield. Ja.
Hey, we spelen nu wel op gold niveau, hè? Dat is zo fucking moeilijk, gold. Nee, dat valt echt wel mee. Ik fake gewoon de fuck out of iedereen. We spelen eigenlijk op hetzelfde niveau als net. Nee, we spelen nu 1 division hoger in totaal. Daar maar geen rekening mee. Bijna. Fake, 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 fake. Kutzooi, kutzooi, kut, kutzooi. Rustig, roze M. Het is maar gold. Gold is helemaal niet zo moeilijk. Nou dan, kom de fuck down. Ik ben je slechter. En ik ben ook niet zo heel goed. Wat? Again. Oh, hij is perfect voorgezet. Voorgegaven. Serieus? Ja, ik was echt veel te vroeg gaan vliegen. Waardoor ik een person met de onderkant moest raken om hem niet over te... Wat? Dat was echt heel apart. Oh. Moet je eens kijken naar de replay. Dit was echt heel apart. Kijk dan. Dat is niet heel apart. Nee, maar dat zag er wel op zich wel leuk uit. Ik ben links van je, links van je. Trouwens, de boom goal explosion. Hij heet de demo. Ja, ik dacht... Mijn goal explosion heet gewoon de demo. Ik ging hem zeg maar expres naar links van je, dus... Ik had hem bijna. Ik had geen boost meer. Ik heb wel. Ik heb hem. Serieus. Okay, ik had niet verwacht dat je er nog achteraan ging. En ik had verwacht dat ik hem zou scoren. Maar... Ik werd de hele tijd gebeukt door jou. Niet zwaar gebeukt, maar wel licht gebeukt. Wat ik anders. Heb boost nodig. Ik center. Ja, dat wil niet. Ik heb geen of boost. Score. Score mag ook. Nog. Kijk dan. Oh, ik raakte hem wel. Ik raakte hem maar heel licht. En hij had hem nog, zeg maar. Gesaved. Alleen toen kwam het andere grapje eraan. Oh. Ik zat helemaal te kloot, zeg maar, door het doel, maar ik ga. Go, ik follow je. Oké, dat had ik niet moeten doen. Oh. Nee, ik had geen boost meer, dus. Je zegt ik ga en je hebt geen boost meer. Logisch. Nee, maar. Ja, maar. Zeg maar. Omdat ik geen boost meer had, ging ik. Ja. Royam! Maar ik niks van gold kunnen doen. Nee. Nee, maar even serieus, jij beukte mij. Nee, jij raakte. Nee, maar jij, serieus, jij raakte die bal terwijl ik. Nee, maar ik werd gebeukt. Super easy weg had kunnen tikken. Nee, maar die gast had hem gebeukt. En je had het super easy weg kunnen. Ja, anders was hij er toch nog in gegaan, dus. Wat boeit het? Nou, oké, maar je had hem beter weg kunnen. Wat? I believe I can. En ik beukte je daar niet weg. Dat heet een enemy. Ik werd helemaal niet gebeukt. Jawel, ik werd door de bal gebeukt. Oh. Ik dacht dat je op mij zat te richten. Ja, deels, want jij ging daarheen vliegen, terwijl dat helemaal niet nodig was. Je bent echt heel stil ineens. Godverdomme, ik moet weer even
Discord gaan fixen volgens mij. Waarom? Oh, je bent. Ja, ik dacht, je valt heel vaak weg en moet ik altijd op gaan doen. Weer goed, hè. Oké, is dat een golden? Ik had hem weg moeten, ik had hem wel echt moeten tikken. God, kut jump. Oh, maar nu hoor ik je wel weer goed. Ik... Jezus. Als ik gewoon in Nederland bij zit, hè, dan word ik sowieso gereport. Ik kan ook gewoon echt what a safe zeggen als hij elke keer iets verneukt. Welke was het? Eco. Ja, maar waarom lees je dan ook de chat? En waarom niet? Ik lees automatisch de chat. Oh, niet. Dan let je veel minder op je game ook, Ennis. Ja, dat wil ik ook gaan zeggen. Dat is wel nice op zich. Yo, ik ga fijne dag nog, same. Wow. Wauw. Je ziet wel in dat ik improved ben, hè? Dit kon ik niet vroeger. Nee, oké. Oh, je ging wel echt heel ruk, tippen. Maakt niet uit. Ariel? Nope. Heb je? Nee. Ah, als hij hem niet raakte, had ik hem kunnen dribbelen. En dan was het waarschijnlijk misschien ook nog cool geweest. Wacht, wat ben ik nu? Nee! Ik ben weer Div 1. De laatste tijd zit ik gewoon... Ja, je lijkt weer. Division vast, zeg maar. 3 keer stuk. En nu ben ik weer in Division 2. Nou, waarschijnlijk als ik nu ben ik weer Division 3. Echt, hè? Same. Fucking Divisions. Ben jij 2? Nee, 1. Ja, oké. Okay. Ik had geen boost. Wat? Wie eten? Nee. Jongens. Heb ik geen boost. Nee, ik had hem anders ingeschat. Oké. Okay. En daardoor miste ik hem echt volledig. Hele slechte herinneringen. Ik heb hem volledig weggebeukt. Nee! je hebt fucking hard gebald. Maar ik zweer, ik wist dat hij zou blijven staan, maar ik miste de bal gewoon. Ik wist dat hij... Nu gaat hij mijn boost spelen, yup. En nu stel jij mijn boost ook. Of in ieder geval niet mijn boost, maar je steelt een boost. I know what you mean. Lol. Oh. I know what I'm doing. Wacht, ik heb hem, alsjeblieft. Jammer. Ik heb hem. That's how we do it. Als ik boost had ik hem zo vies had geneeld. Ik ga hem nog steeds in. So you don't have to go, you just gotta wait till you can make the afmaak. Royan.
Paas naar hem. Dit is gewoon de kwaliteit van de Venom. De dribbles, man. Damn. Kijk, dit is gewoon zo'n lekkere dribbelen. Ja, hij was wel mooi. Savage. Savage. Ah, hij was niet bepaald heel mooi, maar... Het is niet heel knap, maar... Op zich. Wel, als je dribbelen niet kan dribbelen. Moet je wel kunnen. Klopt. Als je gewoon te haastig bent, dan... Dribbelen is eigenlijk gewoon meer geduld, volgens mij. Als je te haastig gaat, dan... Ja, dan ben je er wel kwijt. I go, I'm demo, man. Oh, ik dacht dat jij... Oké, je bent er wel. De fakes. Oh, er is iemand geleefd. Waarschijnlijk hebben ze geforfeit. Waarschijnlijk hebben ze geforfeit. Doe eens. Nee! Nou. Dit is altijd leuk. Dan kunnen we een beetje oefenen. Oeh, als ik die had geraakt, was hij ingegaan. Zomaar had ik hem kunnen raken. Oké. Haha! What the fuck? Oh my god! Holy no. Shit. Een div 2, oké, let's go. Dat was zo close! Die bal was serieus helemaal zwart en zat gewoon te beuken. Die had echt even in moeten gaan. Die heeft echt gewoon op het juiste moment gewoon gefucking forfeit. Hij gunde ons ook gewoon niet die extra puntjes, hè? Maar ik ben vandaag echt een hele rank omhoog gegaan. Oh, ik ja. Ook, zoiets. Ik begon op gold 2 div 3 en ik ben... Ja, ik begon op zilver 3 div 2 en ik ben nu gold 1 div 2. Ga maar. Oh, jammer. Niemand gaat. Rip. Ja, jij kan een lekker follow-upje doen nu. Ik ben daar wel goed, ik kan dat wel. Kijk, beter eigenlijk nog. Nee. Of heeft hij zeg maar doei gezegd of zo? Ja. Ook. Steal! Ik bedoel save. Nee, maar niet gaan stealen, oké? Okay? Yeah. Ik had die van jou. Nee, vorig potje. Vorig potje had ik hem ook nog gestield ook, hè? Als hij echt gewoon een milliseconde laat had gedaan, had ik hem echt gestield ook. Die heb je wel. Ah, kom op zeg. Ik was helemaal aan de andere kant van het veld. Ondertussen allemaal boost al verneukt. Ik heb de 50-50 gewonnen. Oh. Nice. Oh lol, ik wist niet dat daar een bal was. Let op. Zag je hoe goed dat was? Oeh. Wat? Fuck, dude. Ik stond ineens echt gewoon super stil, hè? Gewoon ineens... Gewoon geen beweging. Dat was heel glitchy. Dat leek het voor mij. Kijk, wat zij doen, moeten wij ook doen. Follow-ups. Zip. Pfft.
Hoe goed ben jij erin? Hoe goed ben jij erin? Ja, ik ben heel goed in dribbelen. Nee, maar ook gewoon in fake en shit. Nee, maar de Venom die dribbelt ook heel erg fijn. Dat heb ik jou verteld. Jij. Ja. Maar ik speel nu toch iets beter dan vanmiddag, hè? Klein stukje maar. Klein beetje maar. Klein beetje. Rip. Gelukkig wel, ik wel mooi. Ik heb echt zin in dinsdag. Er komt een nieuwe update uit, maar dat is niet echt per se omdat dinsdag... Ja, dan ga je nieuwe zeker beter spelen. ...uitkomt, maar gewoon puur omdat het dan voor de Switch uitkomt. Niet per se de Batmobile Goal Explosion. Nee, daar ben ik ook niet heel hyped over. Ik bedoel vast vet, maar... Ah, sorry. Mijn fout. Ja. En jouw fout. Ja. Die had ik bijna. Ja, je zit struggelen met de goal. Ik begrijp het. Pas aan je neuken. Zit te struggelen in het goal. Het goal is gewoon echt... Heel vervelend. Hel. Ja, I know. Help, mijn man is een goal, zoiets. Help, mijn man is in het goal. Help, mijn man is in het goal. Oh. Bonk. Ik probeer hem de hele tijd te faken, maar niemand gelooft in mijn fakes. Oh, bijna ceiling shield. Ik save deze trouwens, want ik vond die dribbel best mooi die ik maakte. Ik kan misschien wel even voor een dribbelmontage of zo gaan sparen. Oh, anders had ik hem, gelukkig. Dat was een goed schot, hoor. Maar jammer toch wij dus. Oké, ik heb hem. Ik verneukte zijn schot echt helemaal. Ja? Nee, ik beukte op hem in plaats van de bal. En hij ontplofte geen eens, hè? Maar je ging door de lucht, dus dan ben je vaak niet echt helemaal supersonic. Rip. Super Sonic, Rocket Power Tech, Robotic Battle. Cringe. Nope. Zo gaat hij ook gewoon genezen, hè? Acrobatic Rocket Power Battle Cards. Ja. Oh, thanks! Ja. Nee, dan zeggen we dit. So, when I save. Oh. No problem. Je hebt de save gemaakt. Yo, Kimpies. Hallo, Kimp. Hallo, Haantie. What the fuck? Oké, ik verneukte mijn schot helemaal op. Je staat er lekker alleen voor. Oh, wat God. Doe je? You fucked up. Nou, dat is niet helemaal boeien hoor. Laat ik je scherm in mijn leg, hè? Mijne wel namelijk. Jij, ik, ga, jij. Ga. Ik zit gewoon gaten spammen. Nee. You just didn't. I'm gonna fucking ruck your head off. Aanstaan. Dat is kut. Oké, we kunnen nog prima een goaltje maken. Stuit? Nee, geen stuit, jongen. Oké, kom op, heb je. Is... Nee, die heb je. Nee, die heb je niet, jongen. Royam, kom op. Kom op, you can do it. Ik had niet heel veel boost. Nee, ah. Overtime? Wat? Ik dacht dat we verloren. Ga. Ik dacht dat we verloren hadden. Kom op, you can do it. Royam. Just fucking do it. Come on, oké. Oeh, we zijn aan het struggelen daar, hè? Oké, ik ben helemaal in de lucht. Ga naar goal.
Oké, okay, kom terug. Slecht schot hoor. Rip. Oh. Laat. Oké, okay, kom op, gaan we weer voor die follow, hè? Ja, maar... Nee, dat gaan we nu niet doen. Niet in overtime. Want als je mist, dan... Dat maakt niet uit. Niemand achter. Oh. Nee, jammer. Useless piece of... Jij? Ja, ja, klopt. Ja, jij bent mij voor mij. Mij voor mij? Wat? Mij voor mij? Mij, mij. Mij, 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 doei.